Iets wat we nooit mogen accepteren. Kinderen die honger lijden. In een land vol natuurlijke rijkdommen, volop zon en water, mag geen enkel kind naar bed gaan met een lege maag. Een leeg bord is een verloren toekomst. Verloren door honger en armoede. Want een hongerig kind kan niet focussen op leren, groeit niet gezond op en krijgt geen kans om te presteren. Daarom zeg ik met volle overtuiging: wij moeten bouwen aan een Suriname waar geen enkel kind honger kent. Waar gezinnen zonder stress hun kinderen mogen opvoeden. Dit is geen belofte voor later. Dit is een strijd voor nu. Een thuis waar geen kind honger heeft. Mijn missie. Voor onze kinderen, voor onze toekomst. Een thuis waar geen kind honger heeft. Geen lege borden. Geen verloren toekomst. Suriname, stem NDP nummer 2. Michael Ashwin Adim. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Aan alle kijkers en luisteraars van Kulturu TV. Goedendag. Ik heet u van harte welkom. Na een lange tijd hebben wij mevrouw Melgerts weer hier te Wakapassi. En Kulturu TV is blij met mevrouw Melgerts vandaag, want atja een nieuws komt voor Monica Tatori. Mevrouw Melgerts, hoe gaat het met u? Wel, het gaat. Goedemiddag. Goedemiddag. Odi alapsma. Desma se ondersteun me. Desma nanga de bemoedigende woorden. Odi bayasari fasi naar de inheemse, naar de maroon. Sanasari. En ook desma abra liba. En mi konja voor chaboskopo juno. En volgens mij go ina boskopo tori. Dat me wel leggen uit. Ik denk grand tang na alle televisiestation, alle man, cultuur meegenomen. Ik ben dankbaar dat ook gima gelegenheid. Nou, ik heb of nou een interview moeskaring, maar dat me gi informatie naar deze ranamang. A heel situatie sa vinden plaats. A Monica vanaf 2022 toen was het mevrouw Neus. Na zo informatie. Mi tegen de grand tang, want te informatie die dat je ziet dat ma reageert, de stel vragen, hoe kan begeleiden, hoe kan leggen uit zijn doen. Dus soms weet je, oh mevrouw Melger zei taki, nee, amoro dati. Want we begeleiden maar aan de hand van de jaren, dat je bel, dat de stel vragen, dat we begeleiden. Smana laat neti, trouwen na moesde, met teki. Want if je leg eet af, maar ik heb een gado fasi dat me doen roken, dus alle momenten die ik me van nodig, me understand by, me tegen grand tangi, ook via uw programma, meneer Lembo heeft het druk, maar ik ben blij met Kulturu TV, dat me kiezen occasie, me take eten wan lazy, dat me kiezen occasie via de van de televisieprogramma's, de Kulturu TV, wat dan ook. Marsha Neus, dankjewel. Dat onbekend informatie naar letifasi voor de massa daar nou toe. En ook aan de regering heeft ik mee, want soms hebben we aan proberen voor draaiing. Maar ja, dan moet je hard hebben, hè. Maar dat hebben ze niet, sorry. Mensen vinden me misschien een beetje moeilijk praten. Maar aan nou toe zou ik kiezen. Normaal lijkt me tak lief naar ding. Dus dat is. Kan go morgen varen? Ja, zeker mevrouw Melgerts. Hoe staat het met die Monica Tatori? Wel, een voorspelling. Ik vind het alleen erg dat we begin naar Disi. Dat na een dagblad Suriname, 21 januari, een vrouw zei dit jaar, moest stel voor een minister voor Sociale Zaken. Pas akkoord doen en smataki. Mofo taki, vooral even ik uit wat umas mamofo, ligt hij op leerkrachten in een klas. En als je vrouw tak wan sani, dat soms je op je wakalik wan zwerven loon toe, na tachi sa taki, op dat moment je vertegenwoordigen.
Dus een vrouw zei dit ja, hij vertegenwoordigt alle sociale problemen voor Suriname. En met dat Suriname ook binnenland en inheemse. Eén taki, als schrijfjaar, zo aan een mitaki, één taki, dat nieuwe minister Sociale Zaken aan het geïnteresseerd voor corruptie. Aan het geïnteresseerd in corruptie sociale zaken. If you take one son over me, you must man go na, sa je take over. En die je na bemoei, dat a corruptie kom moro bigi. You could ja aan een mitaki, me lip alasan so, aan een mitaki, a schreef ja zo, rommeligheid en corruptie binnen sociaal, binnen ABO, PL, sociale zaken levert, recht hebben dus steeds problemen op. Dus ik geef aan dat rommeligheid naar de kaarta voor land waarop u oprecht. Je moet voor tachi inschrijven ja. En de abomoei en de van plan voor onderzoek. Wel, ik kom morgen bigi, toch? Een onderzoek is makkelijk. Want een procesverbaal kan achterhaal. Samsa, politico go pleino, a die stakkie. En die kinderbijslag, de no kinderbijslag na prati. Mijn vrouw is er. Fopchi, mijn accent van wakka je op kinderbijslag. Attack vanaf de regering die is aan het kies kinderbijslag. Ik geef het alleen maar aan, want het is lok of een lolo man, lolo. Dus maar zij kies kaarten no de. Nasma, sa registreer voor troonpolitieke van in ABOP. Ja? Omdat in hebben mooi, in een luku a corruptie. Toch? Ja? Dit ontstaat. Dit ontstaat. Nee, dit ontstaat. Ik kan achterhaling, minister, proces verbaal, accident. Dat je shisu mag tegen de kaarta. Je kan accidents maken de kaarta. En die stak, ik geef geen kinderbijslag. Dit is Suriname vandaag aan de dag. Dat na amonicarta. Mensen, amonicarta. Sami wan lego uit je mek wan lijst. Pede maand juni, juli, wat uiteenzetten op de wok kiezen. Sami wan tegen je afvolgen. De man pina, ome pina. Mi kan taki, mi kan tak vrij, maar mi denanga onum. Mi wan tegen je man. Dat de man mek lijst. Lek of if een poeding dan nou veel moro. U kan poeden vrij. Want jullie zijn geregistreerd. Belangrijk is die beschikking in Kibri. Want een vrouw, de meid take de beschikking, dat is maar de gids maar een beschikking terug. If de mannen take beschikking in een kiezing, dat wordt dat in een money. Dus met actie de arkiman. Lek aan money binnen 2 weken tijd. 3 dagen, sa de verkiezing outdoor naar de lolong en doen money. Dat we van plan voor teka money zonder of denken moro fara. Dus dat is een sociale zaken. Ja, een beleid voor sociale zaken. Denk dat. Sociale zaken, ik heb jullie gezegd, bestaat er niet meer. En nu gooien ze met gelden, ze gooien met dingen. En de mensen van de gemeenlandsweg zijn goed onbeschoft. En sa unu e do ete dat me wan geef aan wel de bigisma unelik de waka ananga Monica dan wire des bigisma e waka tumsi furu de sa mi e do me waka nanga a kantoro na me lek des ma tak nanga des ma via telefoon en dan me wan go heb je vragen voor sociale zaken? Inderdaad, maar hoe staat het dan? Laat zeggen, er komt een andere regering. Gaan ze dat geld toch krijgen? Dus dat nu wat tegen je afvallen. Want hoe laat je schulden toe? Omdat een registratie vindt plaats. Dus man moest kibri de beschikking. Want zijn afspraken zijn met naar sociale zaken. Sociale zaken. Dus terwijl de regering komt, is alleen maar overleg geven dat lukken dat is madis moet kiezen money ete. Maar if you give you beschikking, dan wat Trasma of Bali, dan enough fina money. Maar jullie hoeven niet bang te zijn, laat ze maar zetten. In juni worden jullie, augustus worden jullie uitbetaald, weet ik veel. Ze hebben geen beleid, de beleid,
Den abi structuur waardoor de do arabruya sani. Maar if was ma kon nga a inzicht, nga a structuur, like van de bezig nga uno a her jari. Toch 5 jaar langer. We moeten eerlijk zeggen, zo maar doen naar sociale zaken. A eerste sansa we doen, dan maken we afspraken. Une, mi althans nog in de regering. Maar wel voor de 5 jaar is dat ook kosteloos. Door wat tak nga den maar zo doen. Want die jump of toe. Dus dat is dat ding van sociale zaken. We herhalen het wel lezen. Arkimang, Sranamang, Loktoesee, binnenland, de inheemse, de fotomang sana money. Wie is de man potulei in tap juni, unom denki, if je potwatra regering, die nog kon aan bod. Alle registratie, ik go gewoon door. Puro. Even, puro. Dus dat neem aan, geef aan over een monikaarta. Ik word een vraag idee, je mag actie mee, want er valt niet veel te zeggen. Ze nemen geld, extra geld bij de mensen. En once maar bel me, een soort say, 1000 SRD. De mij kiest 1000 SRD via VHP. Het is gebleken dat de mij die 500, de rest hoort 500. Dus de man schrijft een krieg. Hoor corruptie naar de trasma. Dus if de man die 50 envelop, dan 1000 SRD voor langer die 50 sma, dan ben je de 500 SRD. Er is geen controle. Toch? Dus dat nu aan geef dus maar aan. En mevrouw Melgersaf, IMF. IMF, wel, IMF kies een laatste briefje voor UNO. Omdat IMF gefaald heeft. Omdat IMF traktratori. Maar wat ik niet begrijp, sabi of het opzet is. Want IMF tegen verslag dat het payamoni bagi des maar more money. En zo gaat het niet, je moet een onderzoek doen. En daarom hebben we tegen IMF van, kom lekuchari naar boven Suriname, naar de presi, leku Yusref Luku, naar Yusref Taki. Het zou gebeuren, maar ja, if me de wan kondre, me kan plukken kondre. Dan me no arki sa wan chinshot vrouwen verteren. Begrijpt u? Dus IMF van, ja. Dek you grabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tampum fui ala. Zo, mevrouw Melgers, we gaan nu richting de verkiezingen. Een paar dagen te gaan. Faisje, suma winnie. Wel, uw eerlijke mening, suma je denkt al winnie. Maar eerlijke mening is goede informatie geven, want sma er hits op. En if you no saba achtergrond voor asma, dat je go mee. Lugo, mo sla over me, daarom soms maar een probleem aan mij. Mi roko na RKZ, me bij de vakbond. En aan de hand van me zie in het veld, dat me sabi nou dat me betrekken zijn recht in het atozo, omdat je generatie ego mee zonder in het sabi. Toch? De man schreef daar zo, mijn als vakbond. Wist je dat Melgers dit heeft gedaan, wist je dat Melgers dat heeft gedaan. Mi ogen trekken recht bij verkiezing. Want de nieuws maar konden je de Melgers, dat de nam op de papieren, dat de beclaiming na. En dat die EPSA, naar mevrouw Simons, mijn trekker, mijn president. Toch? voor Oesman loopt van mevrouw Simons de trekker. Nou, dat is op de reden. Omdat, if you look, daarom ik me im look aan afstand, me no bla bla bla. Want man zei tak die na me yesi na op een portemonnee, zo me om me mona abi, juist in standby. Toch? Ik weet dat Jenny Simons na Ambra in een anno, meneer B hoort u dat? Ambra in een anno, indrukken door voor een one-stop shop. Dat is maar vandaag aan de dag. De man stoppen, je hebt alleen maar van de amputatie, de man voet kotti. naar Jenny Simons doen. Aside voor HIV is ook arts, hè. Dan HIV AIDS in potterecht waar vandaag aan de dag was structuur de. PDS maar kan vangen op, kies begeleiding, kies adressie. En men is verder gegaan voor lijfverpleegkundigen op, voor
begeleiding seropositieve moeders, zowel vader. Dus alle deze dit. En tegen mevrouw Simons uit Taki, te me jere in de batori, dat me luku, dat furus ma de met tegen volk, furus ma de, sana op wan programma schreef sa de doen. De denki dat do do asandati. De denki nee. If you rook of 5 jaar langer, de sapsa epsa, de sapsa moest pak aan. Zij praat meer over rechten. De fanning, de sanisa de mameki man, de we kon doen zo'n tapoen, dan neem ik kwalijk, omdat ik doe de verzekering santo. En ik tak over de sansa de tekina assemblee man. Ja, die wet, de wet. De wet. Als je goed luistert, kan ze een hele uiteenzetting geven voor een wet. Van elkaar bakken. De stagiaire, ze draait a kondre 5 jaar. De tik een wet aan in een assemblee. En deze is een sapsa wet in. Omdat ik kan herinneren dat die man teka BTW. Dat de man bel. Mevrouw Melkers, is er ook BTW naar babyvoeding. Betek in Gassi straat toe. Ook tomaten en komkommer heeft BTW. Dus de man teka wet, maar die sapsa wet. Ik zeg, Jenny Simons, men heeft ook kenbaar gemaakt. Ze zegt ze gaat naar een IMF. Ja toch? Met haar uitspraak dat ja, naar IMF. Maar met haar eigen regels. Maar hoe klopt dat dan, mevrouw Melkers? Zeker. Hoe? Dat zou ik ook doen. Ik kan niet een vakbondsleider zijn en ik neem een bond over zonder te weten ze naar de achterliggende stukken zal ik doen. Je moet weten, ze is een slimme vrouw. Ze gaat naar IMF om te kijken, ze die naar Patu. En wat is weggegeven en wat is weggedragen. En door wie het is weggedragen. Want IMF Servi kan ook wegdragen vooral te reëren den goede zo abi. Dus ze heeft het recht. Dus met tegen des maar alle speculatie, ik krijg soms negatieve berichten van wie Jenny Simons. Laat mensen niet voor de gek houden. Want het is maar voor RKZ hier in Melkers. Wat ze allemaal hier hebben gezet voor mij, vast hebben gelegd voor mij, moet ik recht trekken voor mijn generatie. Als je denkt van, laat maar hoor, toch wordt het later een probleem voor jou. En ik weet ook zeker omdat ze een aardsachtergrond heeft. Ik vind haar een toffe vrouw. Daarom kies ik voor haar en een vrolijke president. Ik heb begrepen dat mevrouw Matura ook president wil worden. Ja. Ik vraag aan mevrouw Matura, ga even evalueren. Wat heb je met mijn man gedaan? Wat heb je met mijn kinderen gedaan? Wat heb je met mijn zoon gedaan? Als minister van Defensie. Wat heeft ze gedaan? Mijn man en mijn zoon en mijn dochter hebben aldoor gehad rijst met worst, brood met worst en zelf brood met pindakaas met ababrede, want maar ze denken me, adje sika. Dat je organisatie die een familie die onderzoek, die stagiaire hebben het land zo ver gebracht. Dan wil jij binnenstappen als minister van Defensie, waar je grote verantwoordingen hebt, om binnen te stappen als president. Ik heb niet veel te zeggen, het volk weet wat je doet. En stem Jenny Simons. Deze mensen moeten weg. Ik heb recht op het te zeggen. Ze hebben me moe gemaakt. 5 jaar langer, Miroko Gidingsma, gratis. 5 jaar langer hebben ze me bedreigd. IMF, van UNICEF, ik ben uit het DNA gezet. Waarom? Omdat ik opkwam voor de Surinaamse volk toen ze bezig waren om de mensen van de niet-ingezetenen, de DESMA, zijn het de vakondre voor een faciliteren voor gieden monikata, voor gieden verzekeringspatje, voor gieden jari, dat onze dena kondre, de kies next.
Dus die mi taki en mi besap dat bij de milasse de in de assemblee, dan mi geef samen moest betekenen. En ik heb gezegd ergens, ik geloof het bij jou is, dat een regering begint zonder een beleid. En dan ga ik niet praten, niet over de president, maar ik ga praten over een voorzitter van VHP. Meneer de voorzitter, je zou feitelijk president genoemd moeten worden, maar je gaat ook niet bij plaatsen waarmee je verwacht. U geeft gelden, u stuurt brieven voor scholieren, anderen zitten niet meer op school en ze krijgen het. Om de mensen te voorzien van 800. Niet dat iedereen heeft die 800 gehad. Voorzitter van het VHP. Ik vraag me af, voorzitter VHP, wist u als president niet dat een studiefaciliteit deed naar Jesrunstraat? Dus amoni zei je lange Guinnessma, een paar weken voor verkiezing, je lange Guinnessma, had hij kunnen zetten naar studiefaciliteit voor onderwijs, voor studenten, maar voor money. Want de mensen zijn wel geregistreerd geworden. Ik ga over een dagopleiding. En dus man kiest de money. Omdat er geen beleid is, men wist zeker niet dat dit er was. Maar de minister van onderwijs zou het moeten weten. Want hij moet zijn handtekening plaatsen, zodat de minister van Financiën het kan uitbetalen. Hier heb ik een situatie voor de money sadegi. Drapen structuur naar gitu, omdat we aantalsma, ik bedoel, ik kan het niet begrijpen. Er zijn instanties die achterhaal om een oorus mij abi of oorus des maar de. Maar des maar een zinboskopu via app. We zoeken mensen boven de 90 jaar. Ze krijgen 1 mei een certificaat waarmee ze $750 gaan krijgen. Het is een ongezonde zaak. Het is een ongezonde zaak. Ik weet het, mensen willen geen money. Want vrouw bel me de baka actie me wat ik alle nee dat is de net wat ik allemaal moet doen. Ik zeg mevrouw Luku, no de sadi afam de man wat beloof, mine bemoei. A enige sansa met tegen if u reken voor pot deze regering baka. Nelly, mevrouw Melchers, not de moro. Jullie moeten weten dat jullie voor de gek worden gehouden. Als je kijkt naar het gedrag van de voorzitter van VHP. En je zegt de voorzitter, hij is overleden Bouterse. Ja. Daarnaast, dan wil hij zijn als de Bouterse. Hij danst met jullie. Hij houdt de kinderen in de armen. En de mensen laten het toe. En ik heb 5 jaar geen kinderbijslag gehad. Hij doet een fietsentocht. Die vrouw geeft aan dat ze een paar keren is gevallen. Omdat het niet jouw ding is. Als het niet jouw ding is, kijk wat je ding is en hou je bezig. Ook de bruggen hebben een probleem gehad. En ik wil ook aangeven... babyvoeding. Santo-dorp heeft babyvoeding gehad. 12 mei tot en met 6 juni moeten ze babyvoeding gaan halen. Mensen, ik kan jullie niet helpen. Het is verwarrend en ieder doet zijn eigen ding. Is het de minister van geen sociale zaken? Volksgezondheid. Of is het weer een andere organisatie? Mevrouw Matura, jij die first lady wil worden. En president wil worden. En je brengt ons in een gevaarlijke zone. Ik kwam een paar vrouwen tegen in Ginipi. Allemaal weer camouflage uniformpak. Ik heb ze gevraagd. Van mag ik wat vragen? Zijn jullie van Mafo of zijn jullie
vertegenwoordigers, ze moesten vertegenwoordigers zijn van het land. Ze hebben gezegd, nee, we zijn niet van Amafo. De minister heeft niks gedaan. Ze moest komen, ze moest optreden. Om te zeggen, ik duld dat niet. Maar ze kan het niet, want ze heeft zelf geen tijd om de mensen, de militairen, benzine te geven. Dat ze hun faciliteiten zoals dingen kunnen krijgen. Naar de dokter kunnen gaan. En andere zaken. Ik wil niet te veel praten hoor. Ik ben diep teleurgesteld in alles. Ik had dit wel verwacht. Wat ik ook wil aangeven naar de mensen toe. En ik weet niet waar je terecht moet, maar de politieke partijen die zich hebben voorgedragen. En de jonge mensen die erin zitten, anderen willen naar DNA. Wil ik wel kenbaar maken. Dat men zegt dat men online, is het online, je mag me corrigeren. Is het online stemmen of zo? Aan de naam, no? Stemmen. Stemmen online? Is het online? Is geen online. Geen online? Nee, maar de mensen mogen stemmen via technologie. Ja. Toch? Ik wil de mensen voorhouden. En dan lijkt nog wel één krisma horen als foto. Omdat if je look aan registratie voor als evidentie en verlof, hebben ze ook gezegd, ik heb het een paar keren gezegd, wij zijn niet ready voor online registratie en appen en al die toestanden. Wanneer we meenemen de inheemse en de Maroons, zijn we niet ready. Kijkt u hier. Mensen zijn geregistreerd via een sociale zaken. Ze hebben hun gelden ook niet gehad. Als ze bellen mevrouw Melger, zeg ik tegen hun, ik kan jullie niet helpen. Jullie zijn online geregistreerd. Wij, laten we aangeven wie wij eigenlijk zijn. Wij zijn de virtuele organisatie. We hebben 5 jaar ons werk gedaan. We hebben trainingen gegeven. We hebben een poli opgezet voor een prenatale zorg voor de zwangere vrouwen. Jullie horen later wat we allemaal meer hebben gedaan. Maar ik vraag aan het volk, alsjeblieft, met alle respect. Ik ben hier racistisch bezig. Want de mensen die mij kennen, ik help Abroem Tjari van de voorzitter van de assemblee. Ieder komt in mijn auto zitten. Ik maak geen onderscheid. Ik maak geen onderscheid of dit is Mary of dit Tini. Op dat moment ben ik SEH, ze hebben hulp nodig. Het geestelijke laat me niet ruiken. Laat me niet, dat ik het gevoel heb van dat de ma is Tini. Toch? Maar deze mensen, volk van Suriname, wat doet hij? Kijk wie hij allemaal plaatst. Hij plaatst, dan, ik hoop niet dat men me kwalijk neemt, maar ik zeg de waarheid. Hij plaatst de donkere huid, de Kriolen, als ik het zo moet zeggen. Zij doen het vuile werk. Als ik kijk naar, hoe heet die man weer van Samson, mijn pamperboy, toch? Wat hij allemaal gedaan heeft om hem te sturen, om hem te vertegenwoordigen als geen voorzitter, als president. Want hij moest verantwoording afleggen. Daar op Chimbroeko boy, hij wakago, hij tek gooi naar fire, reken dat het assemblee is, dat hij dingen kan zeggen als hoe ze regeren in het assemblee. En dan, ik zeg het nog een keer tegen het volk. We hebben nog, wanneer kinderen jarig worden, zeg je altijd, we hebben nog 5 nachten te slapen. Ik vraag aan het volk, we hebben nog 5 nachten te slapen. Stuur, ik mag het zeggen, stuur deze regering naar huis. Jenny Simons is mijn trekker. En als Jenny Simons zegt, ze gaat werken met IMF, dan moeten we verder denken. Ze gaat niet werken met IMF. Ze gaat kijken wat IMF gedaan heeft met Suriname, die samenwerking met deze stagiaires, toch? Die het land hebben gedraaid. Dat gaat ze bekijken en dan gaat ze dingen eisen waarop we recht hebben.
Ieder is bezig met een, en wil ik weer zeggen, iemand die, ik weet niet of ik het al gezegd heb, iemand die een braderie heeft gehouden in een verpleeghuis of een spijker heeft gezet, moet mij komen vertellen, je wilt in het assemblee gaan zitten, kom mij vertellen hoe het zit met de seniorenburgers. Zowel boven Suriname, de inheemse, de achterwijken. Kom me vertellen welke Nederlanders, met alle respect, de mensen die een goed hart hebben op de juiste plek, niet meegenomen. Maar je hebt een van Danny keer. Ze raken failliet in Holland. Ze komen in Suriname en ze maken misbruik van onze Surinaamse seniorenburgers. Wanneer je kijkt naar de mensen die in het assemblee willen gaan zitten, dan vraag ik me af, is het voor geld? Moet ik chatoueren? Mensen, de man oluku notu. De man oluku fugos don drapen. Wij, ze zijn ons werkgevers. Ieder die zich voordraagt is ons werkgever. En nodig moest leggen een verantwoord toe af. En omdat dit sap dat ze gefaald hebben, dat de free money doen. Misap dat mi tak bepaalde sani. En maluko een programma dat alla day hoe de in contact met ons. Nog een keer Kulturu TV en ook de andere. Wij hebben via jullie informatie kunnen geven aan de gemeenschap. En tangi voor de gemeenschap. Want ze hebben gebruik van gemaakt. Ze hebben gretig gebruik van gemaakt voor informatie aan jullie. We zijn tak grand tangi. We hebben nog 5 nachten. Gaan jullie in gebed. En stuur deze regering naar huis. En ga onderzoeken wie deze vrouw is. En laten we deze vrouw zetten als president. En dat zal ik steeds blijven promoten. 4 dagen nog. Abona Grantani. Dankjewel mevrouw Melgerts. Dat was mevrouw Melgerts, kijkers en luisteraars. Dankjewel voor het kijken. En ik wens u een fijne dag verder. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Zo weinig man, maar de man niet veilig staan.
Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. www.culturo.com for the generation then.